me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Culture Gang. Ja. Glockingbird. Die man weer Mockingbird geremix of gesample van Eminem. Ja, die man gaat spot op die beat van Eminem. It's a Mockingbird, it's a beat. Die man zegt pop skry. Maar het is ook die man, ook visualizers, ook music video's. Ik kan ook gar niet achterkanten zijn net zo. Bijna ik social media is die boe. Maar ze wil. Maar ik waar in ons woon praat die man Glockingbird. Maar moet spot die. Ik zie het maar niet in iets lang. Niet in iets. Maar woon praat die man. Oh, this nigga remixing Mockingbird? Huh? Oh yeah, I'm tuned in. Die man heeft van No Life Sec gebruik. Net die rechte mensen wie hij. Only the real ones know wie No Life Sec is. Maar bij van jullie zal zeker weten. Maar net die real ones zal weten. Maar zo gaan praat die man op Mockingbird's beat. Ja, dat is het. Kom, turn up. Ja, het is maar dit inzaam man, no? Ja. Ik hoor maar, ik zit dus in Dice. De weekend hij is op mijn mind. Wat klippen wijs is niks, wie kan niet juchen, bro? Nou, ik getuig. Wat hij man zegt is niks, wie kan niet kijken. Stik, ik getuig. Mijn eerste nummer is volmaak. Is mijn zweren, wie dan hij is alleen. Ik heet een boy, hij is niet hoe ik schrijf. Hij is mijn identiteit. Als broers het zijn, dan kijk ik eerst om jou. Wie hij entertain. Oké, laat ik. Als broers het zijn, dan kijk ik eerst om mij. Wie is hij wat entertain? Ja, hij is zo'n pa. Hij is een pa. Die man begint zomaar zo warm af. Als hij boos het zijn, dan kijk je eens om mij. Die zijn wat entertain. Die man spuddy is gezegd. Wat hoor wat zei aan het begin. Ja, die man spuddy. Die man kop toevat man. Die man kop toevat. Die man kan ook pijn muziek maken. Net drilly. Ja, joh. Hoe praat die man? Joh, dit begint zomaar zo warm. Ik was bij Young Out, zie jij tijd wat ik verdween, was ik een witselsplain. Toen loop ik niet weg, was mijn problemen, alles volgt mij. Waar ik move is, waar ik ga is de hele tijd. Yo, ik moest met Tani, ik moest met broertje. Soms wil ik niet gaan zitten en heel als ik aan hij moet. Soms video. Toen hij man het weggehaald toep, had zijn gevoelens goed. Toen was hij witselsplainen. Dan moet hij zijn maas zijn broertje. Yo, die man spuddy. Is net langer gewisseld man. Maak een music video. Kijk ook aan de achterkant, dus konen daar of iets. Maar joh, die man spuddy. Die man kop toen niet. Jullie blijft goed over jullie koppen gaan. Jezus. Blijft goed over jullie koppen gaan. Hij luistert naar die woorden niet. Hij luistert naar. Hij luistert. Ze is hakkel. Jezus. I'm being honest. Of ik sta of was die mijn movie. Soms weet ik niet wat ik dala. Waar moet ik move? Nog once voor je. Nou, ik denk aan hij broers. Nog once voor je. Altijd dan een illusie. Nog once voor je. Kijk wat doen ons tussen broers. Nog once we gaan allemaal op wat om ons is. Nog once is nog real zijn allemaal wat om ons. Wat samen is move, wat samen is. Ik hoor maar, ik zit dus in Dice. De weekend hij is op mijn mind. Wat klippen wijs is niks, wie kan niet juchen, bro? Nou, ik getuig. Wat hij man zegt is niks, wie kan niet kijken. Stik, ik getuig. Mijn eerste nummer is volmaak. Wat hij man zegt is niks, wie kan niet kijken. Wat betekent hij man nou? Had hij nog een C in de... Van Culture Gang zegt maar inaga iets. Dat klinkt het warm. Hij zei inaga iets, dat klinkt het warm. Van het ook van glaze. Was glaze net die. Dat was gezegd, niks in kijken. Yo, was glaze net. Want niks anders doen die mensen glaze. Voor niks reden niet.
weer wie aan huislyn. Ek het 'n boy na huis net hoe ek skuif as my identiteit as broers het syn, so kyk ek eers om jou wie hy entertain. Yo. Ik had daar gedaan, die ding is langer. Maar die ding was warm op Mockingbird's beat. Mockingbird's beat. Yes, dat zal je verstaan niet. Zie Mockingbird die als Glockingbird. Glockingbird. Yes, Glockingbird, niet Mockingbird, die Glockingbird. Goed zo kop laat dat. Mijn zaken. Je hebt het goed zo kop laat gaan niet. Luister. Ik maak nu die video wanneer ik werk op mijn agency. Ja. Ik doe 2 uur op beslag. 4 goed. Agency die. Editing voor die agency. Zeg maar, zoek te liken, subscribe en dan kijken ze nog video's op TikTok, Instagram. Die mijn boodschappen zullen werken moet. Reacties doen of iets op jullie muziek. En forward het. Maar ik zie jullie weer.